In het dokkemerlokaaltje zit men rond het hele eind. En het wieder zo snoek als men ziet in de hoek, oh wat wie dag staat Tramke soms fijn. Praat je ook Dokkumers? Jazeker, het is een Dokkumerskuutje, dus dan praten je Dokkumers. Dat kan niet anders. Wat is er zo mooi in de Dokkumers dan? En de Dokkumers, ja, dat praten we gewoon. Dat doen we hier in Dokkum. Tenminste, nou, niet alle jaar, maar wij wel. Nou, eigenlijk net. Nee, ik sommige mensen wel Dokkumers praten, maar over het algemeen... nee, ik praat geen Dokkumers, ik ben eigenlijk net Dokkumers opvoed. Nee, het is eigenlijk wat... ik weet niet, die is echt Dokkumers, ja. Ik jes er net vol om me heen. Jazeker. Ik heb echt een aantal klanten waar ik toch echt duidelijk Dokkumers mee spreek. Ik kom zelf uit Franeker. En Franeker en Dokkumers, dat lijkt eigenlijk heel erg op elkaar. Dus automatisch ga je dan wel over in de Dokkumers. Ja, ik schat dat er nog wel zo'n 15, volgens een onderzoek van de provincie Friesland, is er nog wel 15% mensen die dat nog regelmatig gebruikt en Dokkumers praat. Ja. Maar misschien leidt het hoger, maar misschien is de groep ook veel kleiner nog. Ja. Het doel van de site is vooral om het gebruik van de Dokkumers te stimuleren, maar ook om het vast te leggen. Want we zien toch dat de Dokkumers een taal is die, het is een spreektaal, een straattaal eigenlijk, die aan het verdwijnen is. Ja. En om nou dat naar voren te wezen willen we het graag vastleggen. Ja, ik praat, maar de meeste mensen in Dokkum praat ik Dokkumers. Ja, van de jongs af aan. En ik ben geboren en getogen Dokkumer, dus maar de meeste originele Dokkumers praat ik Dokkumers. Ja, en dat zal ik wel zo blijven tot de laatste dag. Langzaamaan begint het echte Dokkumers te verdwijnen, omdat een prutte jeugd er net meer mee opgroeit. Ja, dat vind ik jammer. Hier en daar hoor ik van jongere jongens die naar Dokkumers praten, maar je is het maar weinig meer. Klopt. Ja, en dat vind ik wel jammer. Ja, dat moet niet. De Dokkumers moet wel blijven. En we zien wel dat de jonge mensen het niet zoveel meer praten. Onze kinderen kennen wel een paar woordjes op app, maar dan houdt het wel op. Maar we proberen er wel wat in te houden. Ja. We hopen dat een aantal mensen metkijker of metlezer willen. En dat zij zich aanmelden bij onze site om met te denken over hoe zeg je nou bepaalde dingen in het Dokkumers. Zeg je heet water of zeg je hietwater? Nou, daar binnen al discussies over binnen het genootschap. Dus vragen we een groep mensen om daarover met te denken en te stemmen in polls. En dan wordt dat vastgeleid en dan proberen we een Dokkumer woordenboek samen te stellen. Is het nou een hele charmante taal? Nee. Maar goed, het is wel een stukje oude historie. Wat is het? Nou, ik denk voor de mensen die een generatie ouder zijn als mij, dat die het wel jammer vinden dat het verdwijnt. Maar ik had er geen probleem mee. En er zit nou een prachtige website in, er komt www.dokkumers.nl. We zijn hartstikke wies met. Ja.